belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Het Openbaar Ministerie heeft vanochtend bekendgemaakt dat ze vanochtend vroeg een 20-jarige man hebben laten arresteren. De arrestatie vond plaats in het kader van het onderzoek INEX 2.0. Dat betreft de grote drugsroof uit het politiekantoor in Ria Canario. In de nacht van 13 op 14 oktober 2018 zijn daar honderden kilo's drugs uit het politiekantoor gestolen. Hiervoor is nu de man aangehouden en de politie laat weten dat ze meer arrestaties niet uitsluiten. Vanaf 1 januari 2022 zullen huisartsen op Curaçao geen AO-verklaringen meer geven of medische verklaringen voor school. Dat laat de Curaçaose huisartsenvereniging weten. Ze volgen hiermee de lijn van de Koninklijke Nederlandse Maatschappij ter Bevordering van de Geneeskunst, KNMG, die stelt dat dergelijke verklaringen niet langer uitgegeven kunnen worden door huisartsen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Op Curaçao kunnen 60-plussers zich aanmelden voor het verkrijgen van een boostershot. Mensen kunnen bellen naar 9345 of zich aanmelden via de website www.bakuna.cw. Op die manier kunnen 60-plussers een afspraak maken voor een dinsdag, donderdag of vrijdag. Op die dagen worden boostershots gegeven en zijn mensen op die manier beter beschermd tegen het COVID-19-virus. De Extra meldt vandaag dat de University of Curaçao, UOC, tussen 2011 en 2019 zo'n 15 miljoen per jaar kreeg van de overheid. Maar in die tijd kon men geen goedgekeurde jaarrekening overhandigen. Er wordt nu onderzocht wat precies heeft voorgedaan en of het geld goed besteed is. Minister van Financiën Silvania heeft laten weten dat een topambtenaar voorlopig niet op de werkvloer mag verschijnen. Hij wordt verdacht van het deleten, ofwel verwijderen van belastingschulden van anderen. Het zou in totaal om een bedrag gaan van 264.000 gulden. Minister Silvania had eerder het SOAB gevraagd om onderzoek te doen naar de situatie. Er is een grote kans dat aanstaande vrijdag in de vergadering van de Rijksministerraad een beslissing wordt genomen over het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Als dat eenmaal is goedgekeurd, kan het naar alle parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten worden gestuurd. Parlementariërs vragen al lange tijd naar de precieze inhoud van het COHO. De
politie heeft gisteren 7 scooters in beslag genomen bij een bedrijf aan de Cascoraweg. De scooters zijn afkomstig uit Nederland, maar volgens de politie zijn ze in Nederland gestolen. Ze zijn naar Curaçao vervoerd met de intentie om hier verkocht te worden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.